Ja. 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 Ik ben op die condensaties gekomen omdat ik een paar jaar terug ging op een Engelse website zoeken en dat bedrijf dat maakte voltspelletjes. Ja. En die hadden soortgelijke problemen, ook met die piekstromen. En die hadden een prachtig geval, sommige dingen willen gewoon niet. En dat is dan jammer, dat is niet anders. Dus vandaag gaat het over looprobots. Ik ben zelf altijd al geïnteresseerd geweest in robots, dus ik heb eigenlijk mijn hele leven door heb ik mechaniekjes gemaakt. En dit zijn twee ouderen, waar ik vroeger exposities mee heb gehouden in allerlei musea en kunsthalletjes. Nadat ik gepensioneerd was, kreeg ik wat meer tijd en kreeg ik meer plezier. Ik maakte die dingen altijd al hoor, dus ik ben nooit gestopt. Maar doordat ik nu meer tijd heb, kan je er wat verder in verdiepen. En ik moet zeggen, het bevalt me goed. Het is een goede manier om je pensionering te beginnen. Ik heb nog steeds geen vrije tijd. Eigenlijk. Dat is een goed teken. Dat is goed. Ik heb er dus twee meegenomen. De biped is een tweepotig robotje en de hexapod, daar en daar, twee versies ervan. Dat zijn zespotige robotjes. De biped heeft vier motortjes en de hexapod heeft er 18 of 19 of 20, afhankelijk van wat je er allemaal op zet. Dus een hexapod heeft er 3 per pootje. Hier kan je ook verder gaan hoor, je kan hier ook meer aan toevoegen, maar ik heb deze bewust simpel gehouden. Met zo min mogelijk motortjes en toch zo ver mogelijk vrijheid. Als je op het internet gaat zoeken, vind je ook varianten van bipeds met 2 of met 3 motortjes. Maar die hebben veel minder bewegingsvrijheid. Goed. Bij de biped daar heb ik een commandostructuurtje bij gemaakt. Als ik verbinding had gehad, dan had ik het kunnen laten zien. Maar helaas wil de Bluetooth niet meewerken. Dus het is niet anders. Ik laat hem wel even hier zien. Dit zijn de basiscommando's. Vraagteken, help, een B van achteruit en F van vooruit. En net zoals rechts, links, allerlei dansjes doen. Verder kent deze variant ook een autonome stand. Dan gebruikt hij de ultrasoonsensor om objecten te ontwijken. Ik begrijp dus dat je hebt een programma in dat ding gezet. Dat heb je zelf gemaakt in Ford. In Ford, ja. Ja, okay, en daar die kun je ook hier aansturen. Ja, precies. Het Ford-programma komt zometeen heel lichtjes aan boord, niet te zeggen. Voor de demo had ik deze even willen laten zien, maar stap je nou maar gelijk door naar het EGO-project. Dit robotje is onderdeel van het EGO-project, dat is het project van Ford-gebruikersgroep. En dat hele project is oorspronkelijk ontstaan voor de 8051. 8051 microcontroller, die zegt misschien jullie nog wel wat, een oude Intel microcontroller. Nou, weet ik nog steeds de meest gebruikte microcontroller denk ik op de wereld. Het is een Intel, door Intel ooit bedacht controletje en daar hebben we ooit een cursus voor gemaakt, een boekje. Later kwam de AVR microcontroller op de hoek kijken, die nu bijna iedereen kent door de Arduino. Die is grotendeels gebaseerd op de AVR. Schuift dan wel door ook naar de ARM-chip, maar de AVR maakt nog steeds een belangrijk onderdeel ervan uit. Daarna is het project vertaald dus naar de AVR. En vervolgens liepen we met de club op tegen de microcontroller, de MSP430 van Texas Instruments. Dat vonden we toch ook wel een heel erg leuk ding. Wat vooral aardig is aan die controller is dat hij een hele simpele, elegante instructieset heeft. Goed bedacht. En dat kom je eigenlijk nog maar zelden tegen. Het is een plezier om in assembler te programmeren. Het is gewoon eenduidig, alles gaat op dezelfde manier. Vandaar dat we dachten van onze Duitse buren hadden er al een Ford systeemtje voor gemaakt. Gingen we mee spelen, waren alleen niet zo tevreden over. Het lukte niet om dat systeem degelijker te krijgen, dus hebben we zelf een ontwikkeld. En die is toegepast in dat EGO-project, daar draait het om. Om te leren de interne hardware van de MSP microcontroller goed te gebruiken. We kunnen naar de volgende bladzijde. Ja, tik hem uit. Kijk hier, hier is het hele hoofdstukje zichtbaar, hoofdstukje 101, die behandelt de biped. Ik beschrijf daarbij welke onderdelen er nodig zijn en een aantal voorbeeldprogramma's. Die zijn allemaal online te vinden. Hier is het adres van die website. Hij staat op Bitbucket. Als je het leuk vindt om te kijken, kan je er een bezoekje brengen en kijken wat het allemaal inhoudt. Bitbucket. Bitbucket.
Bitbucket is een website op het internet waar mensen hun, vooral hun sources neerzetten. Bucket M. Hij staat hier, okay. Dit is klein, ja, maar weet je, de PDF wordt beschikbaar gesteld. Ja, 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 ja. Dus, deze hele PDF die kan je zo meteen meenemen. Oh, okay. Dus daar staat alles in. Okay, dus dat is geen probleem. Ja. En de link werkt. Wat kan het vergelijken met GitHub? De mini van GitHub, ja. Dezelfde club is het. En wat zocht jij nou voor Bluetooth-verbinding met? Met de XM06. Ja, die is bezet. Ja, die heb ik. Iemand heeft het. Dus ja, hier, ik heb het. Hier. Ik ook hoor. Oké. Okay. Nou, Andy kan maar verbinding hebben. Hij heeft hem daar, dus dan moet je het met hem regelen. Ik zet hem hier neer, dus als je wat gaat doen, dan merk ik het wel. Weet je niet. Ja, op zich, als het een lampje knippert, geeft dat aan dat hij nog geen, geen verbinding heeft. Ik maar dat is jouw pincode met je XM06? 1, 2, 3, 4. Ik heb verbinding. Ja goed, dat hele EGO-project is een stuk of 50 verschillende hoofdstukken die allerlei dingetjes behandelen, van hele simpele IO tot het bouwen van een robot op een... hier is ook een voorbeeldje, hier is een programmer voor de MSP-chips zelf, een kloner. Dat zijn allemaal onderdeeltjes van de website, draadloze communicatiemodules, noem maar op. Je kan het zo gek niet verzinnen. En het leeft nog steeds, dus het breidt zich uit. Ik wou even vertellen waarom ik Fort gebruik. Dus ik kan een bladzijde verder. Ja. Hier hebben we de listing. Dit is de listing van het programmaatje. Doe nog maar eentje verder. Straks ligt er een pas toe. Deze twee pagina's vormen samen de hele software van de bike. Dus dat is redelijk overzichtelijk. Nog een bladzijde verder. Waarom ik Fort gebruik? Nou, er zijn een paar belangrijke dingen. Fort draait bijna op elk klein microcontrollertje, is niet zwaar voor de microcontroller, dus je houdt veel resources, zoals we dat noemen, over voor je programma. Het is soepel, het is flexibel en het is een van de weinige programmeertalen waar ik zelf fluid in kan werken. Dus voor mij een reden om het te gebruiken. Het hoeft voor jullie niet hetzelfde te betekenen. Ja, wat voor alternatieven zou je hebben? Assembler en C. In C, maar je kunt ook in C komen. Niet al te best. Ik kan bijna recht. Ik kan het vooral redelijk goed lezen, want ik moet het veel lezen, omdat de meeste voorbeeldprogramma's die ik op het internet vind, in C of in Assembler geschreven zijn. Ja. Dus lezen gaat beter dan zelf schrijven. Ja, maar die twee talen hebben natuurlijk allebei het nadeel dat ze niet interactief zijn, wat voor het wel is. Precies. En het, helaas kan ik ook... Er is trouwens iemand die echt verbinding heeft, zie ik nu. Ja, volgens mij heb ik verbinding. Kijk, dit lampje knippert niet meer. En dat wil zeggen dat deze Bluetooth module gelokt is met een of ander device. Probeer deze dan eens. Ja, dat is ellende met die terminalprogramma's. Er is wel verbinding. Maar hoe? Ik wil iets proberen. Ik laat het zichzelf even resetten. Ja, er komt een melding. Dus er is verbinding. Nou. Wat jullie, wat jullie op het scherm zien, wat ik op het scherm zie, is dat hij de opstartmelding van het compilertje terugstuurt. En oké. Nee, op een of andere manier is er iets met de instellingen van het terminalprogramma niet goed, of er wordt geen carriage return of wat dan ook gestuurd, want dat heeft eentje nodig. Dus dat. Dat gaan we straks nog even proberen. Hij doet wel wat. Ja. Hij doet verbinding, dat vind ik meer. Ja. Maar weet je, zo'n terminalprogramma moet ook de juiste parameters hebben. Hij moet bijvoorbeeld weten wat hij met de carriage return moet doen. Fort is op zich een redelijk simpele interpreter. Het enige wat hij doet is letters ontvangen achter elkaar. Die zet hij in een buffertje. En als er een carriage return komt, dan voert hij dat uit. Als je gaat compileren, dat ga ik hier even laten zien. Hier hebben we de basisbewegingen van de biped. Het rechterpootje optillen, het rechterpootje vooruit zetten en het rechterpootje omlaag zetten. Dat zijn de basiscommando's. Die staan hieronder uitgecodeerd. Dus niet meer dan het servootje in een bepaalde stand zetten. De 150 is een stand, het andere servootje ook in de stand. Even wachten en een klein beetje administratie bijwerken.
het vooruitgaan zie je dat er andere servers bediend worden. Hij moet, om vooruit te gaan moet hij een draai maken. Dat kan ik wel even laten zien. Kijk, optillen gaat zo. Dan zet hij zichzelf vooruit. Dat is het tweede stapje. Dat is die right forward. En dan zet hij de boel weer neer. En dan heeft hij één stapje gemaakt. En dat is dat down. Dan hebben we dus drie stapjes gemaakt. En voor het ene geval stuurt hij deze motortjes aan. En dan kan hij iets vooruit zetten. En voor het andere geval, kijken. Dit is dus het pootje optillen. Dan gaat het bovenste motortje draaien, zet hij vooruit. En vervolgens zet hij weer neer. Nou, dat zijn de elementaire dingetjes om een beweging te maken, om een stapje de andere kant op te doen. Doen we hetzelfde, ook weer het motortje optillen. Je ziet hier gelijk ook een van de problemen bij een biped, is dat het evenwicht is nogal kritisch. Kijk, als hij te ver gaat, dan tondert hij om. Het leuke van zo'n hexapod is, dat kan je bij deze zien, die is eigenlijk inherent stabiel. Die, staat gewoon, die kan op drie pootjes staan en blijft hij gewoon staan. Ik begrijp dat de ene grootste uitdaging in de robotica is om een robot te leren fietsen. Ja, er zijn er al wel. Als je op YouTube kijkt, dan... Dat is heel tricky natuurlijk. Ja. Ja, er zijn ook. Er zijn bijvoorbeeld Amerikaanse bedrijven die maken prachtige wandelende robots. Maar daar worden wij wel even wat andere budgetten en tijdhoeveelheden aan besteed. Het is gewoon iets van een bedrijf, het heet Robotic Dynamics of zo. En die maakt prachtige looprobots aan paarden en honden en weet ik veel wat dan ook. En daar heb ik nog. En wat, waarom maken ze het? Voor verkopen die dingen? Militair? Militair, ja. Weet je wat het is? Een looprobot is ideaal voor een slecht terrein. Die lopen niet vast. Nee, maar je moet ook wel kunnen natuurlijk. Of hij was een bepaalde situaties van... Of de moeten van gewild worden. Maar goed, weet je, er zijn een hele hoop verschillende budgetten om iets te doen. Ja. Dit is zijn budgetten van tientallen euro's. Ja. En daar praat het wel miljoenen euro's. Dat zijn even verschillende dingen. Goed, de volgende stap. De reden om voor te gebruiken is dus modulair programmeren. Je bouwt het vanaf de grond aan op. Kunnen we even een bladzijde terug nu? Dan laat ik dat even zien. Nog een bladzijde. Hier hebben we de basis. Het eerste stuk, deze hele eerste bladzijde is besteed aan het genereren van pulsjes. Pulsjes voor de servomotor. Een servomotortje heeft die RC-servomotortjes die hebben een stand die draait van de ene uiterste stand naar de andere uiterste stand van 1 tot 2 milliseconden. Dus dat is ruwweg wat hij nodig heeft. De middenstand is meestal ongeveer 1,5 milliseconden. Dus wat dit doet, is net de pulsjes genereren voor die servo's, zodat je het in de juiste stand kan zetten. Dat is wat je nodig hebt, zo'n ding kunnen bewegen. Dan gebeurt je allemaal, er zijn wat tabelletjes bij nodig om wat data in te zetten. Dit zijn de IO-bits. Hier wordt een nette herhaalfrequentie gegenereerd door een pauzetijd achter te plakken. Hier wordt de data in de tabelletjes gezet en kan je dus de verschillende servo's van data, pulsbreedtes voorzien. Voor het programma zijn het niet meer dan wat getalletjes. Het bereik heb ik hier ingesteld van 0 tot 200, dat maakt de leesbaarheid voor jezelf wat handiger. Dit is de interruptroutine, dat is een stukje machinecode. Hier kan je ook weer zien. Dat is aardig, vind ik zelf ook een van de aardige kanten van Ford. Dat je zowel high level als machinecode kan je heel makkelijk door elkaar weven. Er zit eigenlijk geen verschil in het aanroepen van de routines. Kunnen we een bladzijde verder? Tot hier. Hier eindigt eigenlijk het maken van de pulsjes. Hier zetten we de timers en de pulsbreedte modulator zetten we aan. Hier zetten we hem weer uit. Gewoon twee commando's. Om de hele hardware actief te maken en weer inactief. En eigenlijk alles wat daarna ertoe doet, zijn de bewegingen. Het is niet meer dan dit. Een paar hele korte commandootjes. Dit is een wachtlusje. Hier zet hij de boel in de rustenstand. Dan staat hij zoals hij nu staat, met de pootjes netjes naast elkaar. De andere is een pootje optillen, vooruitzetten, weer neerzetten. En nog een paar aardigheidjes. Dat je op stenen kan staan, dan doet hij dit.
En ik heb een paar hele simpele demonstratieroutines. Hij kan bijvoorbeeld dansen, maar dat is niet meer dan dit. Dat is voor de meeste mensen al dansen genoeg. Moderne dans. Ja. Even kijken, nou, daar met die basisroutinetjes is dat dansje gemaakt. Daarmee kan hij vooruit lopen. En eigenlijk het hele, wat ik zelf erg mis, hij kan hallo zeggen tegen iedereen. Hopelijk kunnen we straks dat straks nog even laten zien, dan zegt hij hier maar even gedag. Daarmee heb je gewoon een compleet functionerend robotje in twee pagina's. Niet meer. We kunnen weer twee bladzijden verder. Of één in ieder geval. Ja, deze. En dit is de code die allemaal die totaal nodig is voor die pipette, voor deze variant hier zo. De assembler moet geladen worden voor de coderoutines die erbij zitten. En dit is het programmaatje. Programmaatje E101A uit dat project, dat ECO-project. En tenslotte heb je hier de wandelroutine. Hiermee wandelt hij vooruit. Je ziet, het is een lusje. Je start hier een lus, hier eindigt je een lus. En het enige wat hij daarin doet is pootje optillen, vooruit zetten, neerzetten. Andere pootje optillen, vooruit zetten, neerzetten. En dat is handelen. Dan loopt hij opeens. Je ziet ook, het ziet er eigenlijk best leesbaar uit. Niet altijd ingewikkeld. Want het wordt wel eens van verweten dat het een onleesbare taal is. Nou, daar kan je zelf van alles aan doen. En je geeft dus door hoeveel passen dat je wel doet, hè? Dat is die S die daar staat. Ja. Steps. Dan gaan we even door naar de volgende bladzijde. Dan gaan we ze nog even verder vergelijken. Hier heb je, dit is de meest primitieve uitvoering van de biped. Je kan je ook weer zien, hier, deze foto heb ik er speciaal bijgezet vanwege het evenwicht. Het evenwichtsprobleem. Als die niet goed staat, dan dondert die om. Daar kan je trouwens ook wel weer wat aan doen door je programma wat verder te verbeteren. Dan heb je wel sensoren nodig. Je hebt op zijn minst iets nodig om te ontdekken of die scheef staat of niet. Op die manier kan je die robot natuurlijk aanmerkelijk verbeteren. En dat zie je vooral terug bij die duurdere dingen. Maar het hoeft niet al te duur te zijn. Je kan dat soort sensoren vrij goedkoop in China kopen. En die zijn eenvoudig via I²C aan te sturen. Dus daar kan je zelf wat aan doen. En ik hoop een volgende keer dat er wel in te hebben. Die modules zijn beschikbaar. Dat zijn dit soort dingetjes. Laten we maar even rondgaan. Je ziet daar niet al te veel aan. Het enige wat ik ervan kan zeggen is dat er ontzettend veel op zit. Er zit een kompas op, er zit een versnellingssensor zit erop, er zit een gyroscoop op en er zit een druksensor op. En dit zijn eigenlijk moduletjes die bedacht zijn voor die drones. Want daarom heb je die druksensor nodig, dan kan die zichzelf op hoogte houden. Dat is hier weer minder van belang. Maar wat wel van belang is, is een versnellingssensor en een gyroscoop. Een gyroscoop is goed voor het evenwicht, bijvoorbeeld. En die dingen die kosten? Dollar? $10-15. Zoiets. Ik heb deze voor $6 gekocht, maar die doet het niet. Dat is het nadeel van die Chinezen. Die bieden soms iets heel goedkoop aan en dan moet je toch die oor gaan krabben. Dat leer je vanzelf. Daar heb ik het zo meteen nog wel over. Dat is Chinezen naaien een oor aan. Daar zijn ze heel goed in. Maar dan is Alibaba, die staat op de loer om ze op een donder te geven natuurlijk. Nee, dat valt wel mee. Je moet wel bij Alibaba, het is een hartstikke leuk bedrijf om dingetjes te bestellen, maar je moet wel kunnen bewijzen dat hij het niet doet. Nou, bewijs maar eens dat deze het niet doet. Goed, volgende keer. Je kunt hem ook stabieler maken door de demping in de beweging te maken. Doe je dat ook? Demping, ja tuurlijk kan je een demping in de beweging maken. Nee, dat doe ik nog niet. Nee. Je kan hem vertragen door je vlak voor je neerzet sneller tussendoor. Ja, nee, daar doe ik nog niks mee. Hier hebben we de software van de biped en de hexapod. Hier staat de software van de wat complexere biped. Daar zitten wat extra dingetjes in, bijvoorbeeld Piliplop zit erin. Piliplop is een Bresenham-achtig algoritme die ervoor zorgt dat die motortjes heel netjes gelijk lopen. Een van de nadelen van servomechaniekjes is dat als je een andere stand opgeeft, doet dit. Dat duurt ongeveer 160 milliseconden of 80 milliseconden afhankelijk van de servo voor die in zijn positie staat.
Dus als je je robot mooi wil laten bewegen, moet je ervoor zorgen dat hij wat geleidelijker gaat naar dat Bresenhand-algoritmetje, wat we zelf Pien Pop hebben gedoopt. Dat zorgt ervoor dat als je een stand doorgeeft naar de robot, dat hij zorgt dat alle motortjes op hetzelfde moment die stand bereiken. Dus als er één 10 stappen moet doen, doet hij netjes 10 stappen. Als er eentje maar 2 stappen moet doen, doet hij in dezelfde periode 2 stappen. En dan krijg je een heel mooi, soepel, daar kom je dat wel weer een beetje tegen, een soepel bewegende robot mee. Een ander stukje is de ultrasound met afstandmeter. Verder zitten er wat geluidjes in. Doe basisbewegingen. En verder, om een stapje verder te brengen, zit er dus autonome bewegingen in. En dan gebruik je dan deze ultrasoundsensor bij. De Hexapod, daar zie je vergelijkende software. Het voorbeeldje die hierin zit gebruikt geen assembler, want de assembler routines die daarin zitten, die zijn van tevoren gecodeerd en worden als hexcode meegeladen. Dus dat maakt het programma wat korter. Voor de Hexapod hebben we ruimte zat. Er zit 60 kilobyte flash aan boord van dat ding. En dan, die assembler is niet meer dan een kilobyte. Want de hek, die laden we mee. En de basisroutines daarvoor zijn de assembler, RS-232, een IKRA-CEE-prom, twee interrupts om totaal 20 servomotoren aan te kunnen sturen, random generator, dat piliplop algoritme, basisbewegingen, pootjes en extra pootjes. En om een van de belangrijke dingen om zo'n robot mooi te laten bewegen is die servo's eiken. Servo's zijn allemaal verschillend. Geen enkele servo heeft hetzelfde bereik. Dat doen ze in de industrie eigenlijk alsof het wel zo is, door te zeggen van de basisstand is 1 milliseconde, de eindstand is 2 milliseconden, daartussenin is ongeveer de middenstand 1,5 milliseconde. In praktijk blijkt dat nogal uiteen te lopen. Ik heb hier eentje bij me. Die heb ik uitgezocht met het testertje. Deze beweegt van 0,7 milliseconden tot 2,2 milliseconden. Laat maar even rondgaan. Dat zijn de motortjes zoals die toegepast zijn in de Hexapod. Hier zie je in twee tabelletjes, die allebei in EEPROM opgeslagen staan, dan zie je de begin- en eindstanden van elk motortje staan. Door dat te doen, heb je een zo groot mogelijk bereik van elk motortje. Als je dat niet doet, dan zit je met het probleem als je een stand aan een motortje opgeeft, dat die wel eens vast kan lopen. Dan maak je stuk. Het kost verder veel stroom. Door netjes aan de robot te vertellen wat zijn begin- en eindstanden zijn, de maximum, kan hij zelf alle tussenstanden daartussenin berekenen. Daar heb je software voor. Nou, dit moet je gewoon, als je een ander ding erin stopt, hoe je dat weer uitrekenen, hoe dat is. Nou, uitrekenen hoeft niet, want daar hebben we een testprogrammaatje voor. Ah, ja. En dat testprogrammaatje heb ik zo gemaakt, dat draai ik op dit dingetje. En als ik dan, er zitten een paar knopjes bij, als je dan zegt van oké, hier, dit is ongeveer de uiterste stand, dan geef je de toets, dan druk je een knopje in en dan druk je op het scherm af wat die stand is en kan je noteren. Okay. Verder zit natuurlijk in de robot zit een routinetje bij om dat aan te kunnen passen, want soms moet je gewoon een motortje vervangen. Ja. Zal je zo meteen ook zien, deze heeft al eigenlijk wat onderhoud nodig. Maar waar zie je dat dan aan, dat je in de uiterste stand staat? Als ik die servo test, dan pak ik de potmeter erbij, sluit ik erop aan. En dan draai je hem en dan merk je vanzelf dat hij vastloopt. Dat hoor je onmiddellijk. Het motortje gaat brommen zodra hij vast staat. Ik was eigenlijk oorspronkelijk van plan om het de robot zelf uit te laten zoeken. Maar helaas lukte dat niet, omdat dit soort goedkope motortjes ook uit China. Die zijn niet zo betrouwbaar wat het stroomverbruik betreft. Eén kant op draait het motortje soepel, de andere kant op draait hij zo stroef dat hij net zoveel stroom trekt als hij vastloopt. Dus je kan het verschil niet meer uitmaken of hij draait of vastgelopen is. Dus je kan het niet automatiseren. Helaas. Pindakaas. Dus komt zo'n test dat je goed van pas. Nog even over de verschillen. Je ziet beide routines gebruiken een servo-interrupt. Hier zit er alleen nog meer. De verschillen zijn dat er een extra EE-prom op de Hexapod geplaatst zit om data op te slaan. Zoals je hier ziet. De random generator heeft de Hexapod extra. De piliplop gebruiken ze beide. De biped heeft al een afstandmeter. De Hexapod nog niet. Komt in de toekomst ook wel. Voor de versie 2 daar zit hij al op. Maar is nog niet af. Bewegingen en zo.
dat, die zijn wel vergelijkbaar, maar natuurlijk totaal anders. Een tweepoot beweegt totaal anders dan een zespoot. Met een zespoot heb je eindeloos veel experimenteermogelijkheden wat beweging betreft. Want het is erg leuk om mee bezig te zijn. Straks laat ik er een paar zien. En ja, verder zijn de verschillen niet zo heel groot. Het grootste verschil is het evenwicht. Kunnen we een bladzijde zetten? Wat je verder bij de hexapod ziet, is dat, dat ik een laagje software erbij heb gemaakt om ook per poot een aansturing te maken of per groep poten. Dit is één poot, dit zijn alle rechterpoten. Naar die R-lex. Dus die stuurt in één keer alle poten aan. En dit stuurt alle poten aan. Die stuurt alle linkerpoten en alle rechterpoten aan. Doordat ze het routinetjes erbij te hebben, is het coderen van die bewegingen wat makkelijker. Zowel per poot, per groep poten, als alle poten. Om te starten hoeft er niet veel te gebeuren. Je zet alle poten in de basisstand. En dan staat die op. Dat gaan we zo meteen laten zien. Een ander ding die waar je tegenaan loopt als je zo'n robot maakt. Als je hem voor het eerst op laat starten, dan gaat het gegarandeerd mis. En de belangrijkste reden waarom het misgaat is dit. Enig idee wat je daar ziet? Stroomverbruik. Ondefinieerde stand van de uitgang. Ja, op het moment dat je zo'n motortje aanzet, gaat hij bewegen. En elk motortje gebruikt als hij opstart altijd even heel veel stroom. Dat is die piek die je hier ziet. Zodra die doordraait, zie je de stroom flink zakken. Als je alle motortjes tegelijkertijd opstart, dan wordt er zo'n piekstroom getrokken dat de hele boel crasht. Dus daar moet je iets op verzinnen. Dus dat is erg belangrijk. Daar loopt iedereen tegenaan. Met deze robot heb ik wat dat betreft daar nog steeds problemen mee. Daarom is hij nog niet af. Daar heb ik andere motortjes voor gekocht. Mooie digitale, dacht ik. Maar die trekken nog veel meer stroom. En dus ik moet mijn voeding verzwaren voor die variant. Voor je het goed gaat doen. Daar niet een boodschap voor gebruiken voor die aanloop. Nee, daarvoor is die druk te groot en de golfcap te traag. Helaas. Ik zorg er wel voor dat ik zal dat zo meteen rond laten gaan. Ik heb flink wat elkootjes erop zitten om dat op te vangen. Maar helemaal lukt nooit, want die piekstromen echt, die gaan in de tientallen amperes. Ja. Dus dat is echt vreselijk. Kunnen we nog eentje verder? Kijk, op het moment dat je dat ding aan het praten hebt, kom je bij de volgende stap. Dat is nadenken over hoe die moet bewegen. Nou, het eerste waar ik zelf mee begon was tekenen gewoon. Ik maak een paar tekeningetjes van hoe kan zo'n motortje allemaal bewegen. Als je er eentje hebt, kan je het ook zien. Kijk, de eerste beweging, dat is zo. Ja, dat doet hij. Dat is bruikbaar. Dus door gewoon een beetje te experimenteren en goed na te denken en te kijken, kan je al heel veel basisbewegingen uitzoeken en vastleggen. Daaronder zie je wat getalletjes en dat heeft dan te maken met het getal wat er naartoe gaat om die positie te bereiken. Dat is de per servomotor, die absolute waarden zijn dat. Dan komen we later nog terug over het gebruik van andere manieren van aansturen. Dus daar heb je al wat basisbewegingen. Verder kan je wat onderzoek doen. Op internet is veel te vinden. Hier zie je een stukje onderzoek wat door een paar wetenschappers ergens op de wereld gedaan is. Ik weet niet precies waar, maar dit is de link ervan. Daar vind je al die informatie. Hierboven is een 1000-pootloopje, hieronder een mier. Dat zou wat groter mogen zijn. Ja, maar daarom, we maken het documentje beschikbaar, dan kan je thuis wat preciezer bekijken. En op het internet is verder alles te vinden, alle data van het ding. Het verschil tussen een mier en een 1000-poot is dat een mier loopt in driehoekjes. Dat ik daar laat zien, dit ook. Staat steeds op drie pootjes en daardoor loopt hij perfect in balans. Een 1000-poot heeft een golfje erin zitten. Als je goed naar een 1000-poot ziet, dat er echt heel mooi aan zit. En dat zie je terug als het goed is in dit tekeningetje. Als je het goed uitvergroot. Kunnen we nog een bladzijde verder?
Door de jaren heen is er eigenlijk altijd al onderzoek gedaan naar beweging. Mensen zijn er altijd door gefascineerd geweest. Die meneer Muybridge, een fotograaf van ergens begin deze eeuw, eind vorige eeuw. Nee, begin vorige eeuw, of toch de eeuw daarvoor, in ieder geval lang geleden. Deed heel veel onderzoek naar en is beroemd geworden met deze rij plaatjes. Namelijk, tot dan toe dacht iedereen dat paarden altijd hun poot aan de grond hielden. Met deze foto bewees hij dat het niet zo was. Dat paarden vliegen. Later heeft er iemand fantastische muziek over gemaakt. Ook weer, ik geloof, zo'n minimal music componist. Die heeft daar weer een hele plaat van gemaakt. Maar goed, die man heeft vreselijk veel onderzoek gedaan. Zowel naar mensen als naar dieren. Hier zie je het lopen van een... weet je zo'n vogel? Precies. En onder het paard. En verder kan je nog, als je op internet gaat kijken, duizenden voorbeelden vinden van dit soort. Ook daar kan je wat aan hebben om je robots leuker te laten bewegen. Gewoon goed kijken en informatie overal vandaan slepen. De meneer is eigenlijk redelijk tragisch, tragisch met de man afgelopen. Hij was getrouwd en zijn vrouw werd verliefd op een ander. En toen hij dat te weten kwam, is hij, heeft hij aangeklopt bij de ander en hem doodgeschoten. Dus dat is een tragisch einde van een... Stop te ver. Een fantastische man die fantastische dingen heeft gedaan. Kunnen we een bladzijde verder? Goed, hier komen we bij het volgende stap. Experimenten doen ermee. Zo zijn de pootjes genummerd op de hexapod. Poot 1, poot 2, poot 3, poot 4, poot 5 en poot 6. Had ook anders kunnen zijn, maar je moet op een gegeven moment gewoon een volgorde kiezen en daar mee gaan werken. Hier hebben we de basisstand, dus als je gewoon stilstaat, dan is dit de stand waar die in terecht komt. De horizontale beweging, de schouder en de elleboog, want dat meer heeft hij niet. Hij heeft eigenlijk de schouder is eigenlijk in twee stukjes opgedeeld. Je hebt deze beweging en deze beweging. En die is over twee motortjes verdeeld. Het is deze hier en eigenlijk deze. En de elleboog, nou, zo, dat is die daar. Dit is een basisbeweging en dan verder om zich op te richten is dit een van de standen. Dan krijg je dus dit. Dan even een basisstand hier zetten. Dan staat hij zo en dan, als hij dan wil gaan lopen, moet hij pootje optillen. Dan doet hij dat. Dan even veel deze nog bij bewegen wat je wil. Dus daar heb je veel mogelijkheden in, die standen. En zo ben ik begonnen. En het grappige is dat hij dan in het begin, dan wil hij nog helemaal niet lopen eigenlijk. Het zijn een hele hoop dingen die je niet snapt aan bewegen. Als je vanaf, net zoals ik, vanaf nul begint. We kunnen alweer een bladzijde verder. Dus je hebt die bewegingen. Ja. Hij loopt nog niet. Is van later zorg. Je moet ook zorgen dat je het goede materiaal bij elkaar krijgt. Ik ben zelf begonnen met dit ding. Dat is deze robot. Die is al lang niet meer origineel. Want ik heb dat ding op AliExpress gekocht. Hartstikke leuk. Ik dacht dat het allemaal metalen pootjes waren. Het bleek plastic te zijn. En gelezen uit plastic. En niet ontladen. Het bleek gewoon dat het bleek erg bos te zijn. Dus ik kreeg achter elkaar brekende pootjes. Al die onderstukjes heb ik zelf nagemaakt. Om hem elke keer van de gebroken pootjes te kunnen herstellen. Maar het is wel een leuk ding om te beginnen. Hij is alleen niet goed doordacht. Het ziet er heel leuk uit als je hem zo ziet. Maar het evenwicht is slecht. Dat kan ik aan de hand van deze laten zien. Ze hebben gewoon niet goed bedacht hoe de accu eronder moet. Dus die accu kan niet, die moet er eigenlijk centraal in. Hier zit hij aan één kant. Hier bovenop past hij nergens, want dan zit hij in de weg van motortjes. Hieronder zit hij overal in de weg van motortjes. Dus een slecht ontworpen ding en dan krijg je zelf dat je een stapje verder wil gaan. Desondanks is het wel een leuk ding. Het kost bijna niks. Het kost twee of drie tientjes. En dan heb je alle basisonderdelen voor een robotje. Stapje verder. Dit is een ander belangrijk onderdeel. De servomotors zijn net al rondgegaan. Je moet alleen oppassen als je dingen bestelt online. Dat je geen nep-variant krijgt. Op deze zit nog nep-varianten. Toen wist ik dat nog niet.
Ja, een nep variant betekent dat het... Een Chinese kloon. Ja, dat het dus... Het lijkt een officieel merk, maar het is een naamhanger. Ja. Dat, bij dit soort motortjes kan je het zien aan de onderkant. Als je de officiële hebt, staat hier het merk van de fabrikant op. Als je deze kijkt, zie je dat er niet op staat. Hoe uitziet dat dan in praktijk? Kwaliteitsverschil. Dat vooral. En soms ook stroomverbruik. Die Chinezen kiezen dan gewoon een goedkoper motortje. En daar kunnen ze concurrentie aan. Slechte potmetertje erin voor de terugkoppeling. En dat soort details. Dat neemt niet weg dat er prima mee te werken valt. Ik kan met deze robot nog steeds experimenteren. Als ik al zei, er zijn wat motortjes aan vervanging toe. Volgende stap. Een ander belangrijk ding is, waar we vandaag veel problemen mee hebben, is de Bluetooth communicatie. Dit is zo'n moduletje. Ik heb er zelf een opzetprintje voor gemaakt die er makkelijk opgestoken kan worden. Een ander heel belangrijk ding is, lipo's zijn erg mooie accu's, maar erg kwetsbaar. Je moet vooral zorgen dat ze niet te diep ontladen worden. Daar heb ik zelf een schakelingetje voor gemaakt, omdat de lipo-accu's die ik had aangeschaft, daar zat dat niet in. Sommigen hebben dat ingebouwd zitten, anderen niet. En op zich zegt dat niks over de kwaliteit van de accu, maar alleen over, ja, het type. Ja? En waarom is voor die Bluetooth 06 niet een 06? Ik wist helemaal niet wat het verschil was tussen 06 en 05. 06 is alleen een slave. En als je een 05 pakt, dan kan je die kan zelf ook verbinding zoeken. Maar er zijn tegenwoordig alweer veel modernere varianten. Maar deze is wel lekker goedkoop, die kost dan $2,5. Maar de lipo is echt, de lipo beveiliging is echt van belang, dat als een lipo beneden de 3 volt komt, gaat hij stuk. Dan raak je capaciteit kwijt, hij is nog niet gelijk volledig verloren, je kan hem herstellen, maar hij loopt wel aanzienlijk terug in capaciteit. Volgende bladzijde. Nou, dus dat eerste ding was af, dat doet het ook best leuk, zoals ik straks al laten zien, dus, maar ik was niet tevreden, ik was onder andere niet tevreden over het evenwicht. Dus dan begin je met een eigen ontwerpje te maken. Dit is een proefprintje. Ik heb nog een ding ontworpen in een CAD-programma op de PC. Een vrij beschikbaar CAD-programma. En dan blijkt gewoon dat je, als je dat doet, kan je dat gewoon online tegenwoordig afleveren. Dan krijg je thuis een plaatje met alle onderdelen netjes uitgesneden. Hier zie je de eerste schets van het ontwerp. En wat vooral heel belangrijk is, dit stukje in het midden, daar past de accu. En die zit mooi centraal in het ontwerpje. En dat zie je hier weer terug. Daardoor is het evenwicht goed en krijg je gewoon meer mogelijkheden met bewegen. Verder moet je natuurlijk, is het zaak dat je voor alle motortjes voldoende ruimte hebt, voldoende bewegingsruimte. Want dat moet natuurlijk allemaal heen en weer gaan. Dus, en een ander belangrijk onderdeel zijn natuurlijk de voedingen. Je moet zorgen dat je voldoende voeding hebt, want die motortjes trekken aardige piekstromen. De voedingjes die ik hier heb toegepast, die zijn voor zo'n 1,5 euro in China te koop. Die kunnen zo'n 4 ampère per stuk leveren, 4-5 ampère. En dat is voldoende om gewone motortjes, zoals hier toegepast is, om dan aan te sturen. En een voeding, is dat dan een accu of is dat een netvoeding? Dat is een accu. Wat van belang is dat die lipo-accu's die zijn 8,4 volt als ze vol zijn en 7,4 volt. Nee, even kijken, ja, rond de 7 volt als ze leeg zijn. 6 volt is het absolute minimum. Maar bij 7 volt zit je ongeveer op 95% ontlading en dat is veiliger op de accu. Maar die 7 tot 8 volt is veel te veel voor die motortjes. Die motortjes die kunnen maar een maximum spanning van meestal 6 volt aan. Soms is het 5 volt, maar heel vaak is het tegenwoordig 6,5 volt dat ze aan kunnen. En dan zit er dus een spanningsregelaar tussen om ervoor te zorgen dat de lipo-accu spanning naar beneden getransformeerd wordt, naar een spanning waar de servo heel blij is. Dan blaas je ze op. Vooral omdat er flinke stroom getrokken worden, is het echt van belang dat je niet buiten de specificaties van de servo komt. Dat heb ik in het verleden met deze robot heb ik daar echt flink last van gehad. Omdat dat ding, dat slingerde zich langs een kabel. En op een gegeven moment
vond ik dat hij niet voldoende kracht had, dus heb ik geprobeerd de spanning iets op te voeren. Nou, dat blies alle drivers van de servomotoren kapot. Dus die kon ik allemaal opnieuw gaan bouwen. Dat was vervelend, dus daar moet je echt op letten. Nou, verder heb ik gelet op een goede plaatsing van de componenten, dat alles erop past en dat het voldoende stijf is. Een van de dingen bij deze was, ik zei al, dat ik heb hier al deze plaatjes vervangen. Het bleek allemaal te breekbaar te zijn. Dus als je zelf een ontwerp hebt gemaakt, kan je er rekening mee houden. We kunnen alweer een bladzijtje verder. Kijk, hier hebben we die... Dit plaatje kreeg ik thuis gestuurd uit Delft. Ik heb het in Delft laten lezen. En hier zie je al de eerste constructie van de robot. Twee voedingen, de lipo-beveiliging, de computer. Ik zal het computertje even rondsturen. Dit computertje doet alles. Het stuurt de servomotoren aan, er zit de compiler in en de communicatie heen eruit. Mag ik deze kant op? Pardon? Oh, hij kan het hebben hoor. Sorry. Maar dat is gewoon de even. Nee, dat is er zit als processor een MSP430 F149 op. Okay. En dat is een relatief oude MSP430, maar die heeft als voordeel dat er 60 kilobyte flash in zit, dat hij gemakkelijk verkrijgbaar is. En dat er twee seriële poorten op zitten, naast de nodige andere hardware. Twee vond ik handig. Kun je de één namelijk gebruiken voor het Bluetooth. En de tweede als nog bijvoorbeeld een USB-verbinding. En dat maakt het compileren soms nog wat sneller. Een sources downloaden via Bluetooth gaat soms heel soepel, maar niet altijd. Dat is verschillend per module. Die timing van die modules is niet zo heel erg hetzelfde. Dus daar zit je een beetje mee. Dus als ik een grote hoeveelheid code moet veranderen, dan sluit ik een USB-kabel in elkaar. Ik ben een RSP2. Gaat het wel sneller. Had je hem wel eens gezien? Hij is klein. En al die grote stromen gaan er doorheen. De meeste tijd is besteed aan de voedingssporen. Die moeten goed verdeeld zitten. Wat ik zei, want het opstarten is het grootste probleem. Dan gaan die piekstromen lopen en die lopen allemaal over dat bordje heen. Daar kan zo 10 ampère over lopen. Maar... Ja, jij hebt vergeten te vertellen dat jij dit bordje ontworpen hebt. Ja, natuurlijk. Ja, ja. Dat heb je niet verteld. Nee. En de piekstroom is de tijd van de opwarming is natuurlijk een gevolg van de tijd. Ja, en dat is maar een paar milliseconden. Ja, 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 ja. Weet je, dus zodra een motortje begint te draaien, neemt zijn weerstand snel toe. Waarom ontkoppel je de voeding van de servos niet van de besturing? Is zo. Die zijn gescheiden gevoed. Oké. Okay. Ja, dus vanaf het moment dat ik heb op de printer zitten meerdere voedingsaansluitingen, zodat je de stroom netjes zo kan verdelen over meerdere controllers en over meerdere stekkertjes. Ja, ik denk niet meer dat... Kijk, als je begint, dan denk je van, ach, het komt allemaal goed. Maar zodra je bezig bent, dan denk je, oké, ik had gelukkig eerst een prototype gemaakt. En dat had er als een los computertje ernaast liggen. Dus kon ik voor het ontwerp van dit dingetje wel rekening mee houden dat ik het los uit kon voeren. Dat ik een aparte voeding kon maken voor de controller. We kunnen een bladzijde verder alweer. Kijk, hier hebben we het samenstelling van een pootje. Het bovenstuk van het pootje bestaat uit twee onderdeeltjes. Dit is de tussenverbinding en hier hebben we de onderkant van het pootje. Twee motortjes ertussen. En hij is klaar. Wat voor materiaal is dat nou? Dit is triplet. Ik heb het meegenomen ook. Zo komt het van de lasersnijder af. Er zit nog een laagje papier op. Aan de zijkant kan je mooi zien dat het door een laser gebrand is. Het is helemaal zwart. Het is gewoon uitgesneden. Ja. Ja, dat zijn fantastische servers tegenwoordig. Je kan gewoon thuis iets tekenen. En dan... Stuur het op en dan krijg je het een paar dagen later heb je het thuis. Een grote verrassing. En dan blijkt ook weer stomme dingen te hebben gedaan, hoor. En wat kost dat dan? Wat zeg je? Over welke prijs praat je dan? Een paar tientjes. Niet meer dan dat.
Ik geloof dat dit ik heb een plaatje van 30 bij 30 helemaal volgeplemd met onderdeeltjes. En dat kost me iets van 50 euro of zo. Zoiets was kwijt. 40, 50 euro. Hier hebben we de bovenkant van de robot compleet. Straks heb je de tekening, nu zie je de onderdelen in werkelijkheid zitten. Dit is de computer. De 6 motortjes eromheen voor de horizontale beweging. 2 voedingen en de accubeveiliging. Hier zit nog een stekkertje om de lipo-accu aan te kunnen sluiten. En zo eigenlijk alle componenten bij elkaar. Hiervoor was nog het kopje met de ultrasonische sensor. Dat heb ik alleen, dat was een van de stomme dingen die ik maakte. Ik had alle onderdelen nog niet binnen, dat kopje had ik nog niet binnen. En toen kwam ik erachter dat het originele ding wat ik ervoor had willen gebruiken, dat stak iets te ver uit. En dat kwam eigenlijk tegen de connectortjes aan. Dus ik had het 1 mm of 5 verder naar buiten moeten plaatsen. Ja. Een klein foutje. Dus nu past er maar 1 motortje op. Ik heb gewoon een omgekeerd servomotortje erop gezet. Ik kan in ieder geval rond zich heen kijken. Maar de bedoeling was dat hij ook naar beneden kon kijken. Op die manier kan je hem dan ook veilig op de tafel laten lopen zonder dat hij zelf komt. Maar ruimte voor een extra plaatje zodat je hem op kon schuiven, heb je niet? Ja, natuurlijk kan die uit, kan dat uit, ik kan er wat op zetten. Ja. Ik heb het alleen nog niet gedaan. Maar deze is ook niet gedaan. We kunnen alweer een bladzijde verder. Daar hebben we de kop. Op zijn kop ook. Het servomotortje, de ultrasone afstandssensor. Andere sensoren die je kan gebruiken zijn voelsprieten, die heb ik hierop zitten. Deze voelsprieten waren oorspronkelijk bedoeld voor een ander robotje, die had ik nog liggen. Maar Gerard vroeg me of ik zijn mierenloopje had een experiment gemaakt op de computer in Scratch van een mierenloopje. Dat heb ik geprobeerd hierop te implementeren, maar toen ik wilde wel dat hij dan, ik wilde hem niet random uit laten wijken zoals hij zijn voorbeeld deed. Dus ik heb er een paar sensortjes op gezet en dit had ik liggen en dat werkt verbazingwekkend, zoals je zo meteen zult zien. Gewoon 2 ijzerdraadjes die tussen 2 herdertjes, herderstripjes ingemonteerd zijn. Als hij buigt, maakt hij contact. Een andere techniek zou zijn de druk op de pootjes te meten. Oorspronkelijk wilde ik dat doen met de stroom ook, door de stroom te meten, zoals ik jullie straks vertelde, maar die motortjes zijn helaas niet goed genoeg en dus je kan het verschil niet uitmaken. Of die staat op een pootje of draait. En dat is jammer. Anders zou dat een mooie techniek zijn geweest. Dus ja, ik weet niet of iemand anders goede ideeën heeft om een compact druksensor op een pootje te maken. Het mooiste zou zijn als er een soort gelijk sponsje onder gezet kon worden. Zodat je kon zien dat die samengedrukt wordt. Oude telefoons lopen en daar de druk op gezet aan. Ja, die zijn alweer groot. Veel te groot. Dat is, het punt is dat die alweer groot zijn. Hoe heet dat? Dat zwarte spul op IC's. Ja, dat zwarte schuim van IC'tjes, daar heb ik wel sensoren mee gezien. Maar die zijn ook al meestal weer behoorlijk fors. Dat is de. Ja, dat is ook okay. Dat is niet slijtvast ook. Ook dat, het verouderd? De kortste ja. Het droogt uit. Er is nog wat tip over in. Slijt dat. En het sensorgeel, of het schuim. Dat drukt gewoon op het gewicht van de poort. Ja, op zich zou dat wel de oplossing zijn. Een compact stukje schuim eronder zetten, maar je moet wel weer 2 contactjes erop monteren. Dus het wordt allemaal nogal priegelig. Ja. Zeker als je ziet hoe dun die pootjes zijn. Kijk, dit pootje is, ik denk 2x2 mm aan de onderkant. Als ik zijn schoen uittrek in ieder geval. En dunne koper draadjes? Ja, misschien. Misschien is dat wel de oplossing. Een bronzen veertje of zo. Ja, of, en dan tegen een schoenen contactje laten lopen. En schoentjes. Ja. Ja, dat wil je maar aan uit. Ja, op zich is dat wat je nodig hebt. Dan weet je al of een poot op de grond staat of het los is. En daar gaat het om. Weet je, en Gerard stelde voor om hem nog meer achtiger te maken. En een van de dingen die ik dan kan doen is door te zorgen dat je de druk op de pootjes meet. Dan kan hij namelijk zien of hij van de tafel afstapt of niet. Of er nog een spleet is of weet ik veel wat dan ook. En dan kan je hem wat slimmer maken. Dat maakt de software leuker. Op zich wel. Zie ik dat wel als een toekomst om daar op die manier mee te gaan spelen. Daarnet kwamen we al op die een ander ding. Dan doe ik dit soort sensoren erbij plaatsen. Zorgen dat je met een gyroscoop het evenwicht in de gaten houdt en een versnellingssensor om eventueel
te kunnen ontdekken of die omvalt of niet. En daar is een versnellingssensor ook weer handig voor. En die zijn snel genoeg om uit te lezen? Ja. Sportsnel genoeg? Ja, want als je, ze gebruiken ze ook voor die drones. Dus als ze daar snel... Jouw software van jouw systeem is snel genoeg om... Oh, ruimschoots. Geen enkel probleem. Voor je een heel licht taaltje voor de professor. Dus er blijft veel over voor de rest. Ja, hoe moet ik dat voorstellen? Ga je dan doorlopend zo'n sensor uitvragen? Wat ben ik aan het omvallen of in je programma? Of je moet dat geef je ingeven in de auto of zo? Dat kan allemaal. Okay. Je moet het op het draait over het algemeen op om als je de ding soepel wil blijven gebruiken, dat het slim in elkaar zit. Dus je moet op een efficiënte manier dat soort testen doen. Ja. En nou ja, dat soort dingen had ik voor de loopbeweging al tegenaan. Daar kreeg ik ook al in het verleden veel vragen over. Zo van, als je nou aan het eind van zo'n loopbeweging wacht, gaat het dan niet mis met de pulsjes? Maar als je bijvoorbeeld een goede interruptroutine hebt, zoals je net al voorstelde, dan heb je dat soort problemen niet. Je moet alleen zorgen dat die interruptroutine ook niet te zwaar wordt. Ja. Dat is de truc. En dat is een van de spelletjes, het programmeren van dit soort dingen. En dat vind ik er leuk aan. Goed, we kunnen weer een bladzijde verder. Hier hebben we weer zo'n evenwichtssensor. Kompas zou er eventueel, met een kompas zou je iets met de richting waarop die staat kunnen doen. Weet je, welke positie die heeft. Zit alles in dat rechter pieker pakje? Dit is de druksensor en dit zijn de andere sensoren. Ja, die drukzendel, die moet natuurlijk iets mechanisch in zich hebben. Ja, en dat, vandaar dat dat gaatje erin zit, want die moet buiten, er moet iets. Er beweegt een stukje van de chip bewegen. Maar hoe doet dan een gyroscoop dat? Heeft toch iets met draaiing te maken? Bij de elektronische variant niet meer. Nee. Ik heb er wel eens van gelezen, maar ik kan het niet zo even zo snel zeggen. Okay. Kan iemand dat wel zeggen? Ja, er zit een trilling in. Dat is het. Het is een piezo dingetje dat trilt. Dat was het. En als dat verplaatst, dan verandert. Dan verandert de spanning. Ja, okay. En dan kan je zien of die. Zo zat het. Nou, een ander dingetje die je kan doen is de interne toestand meten. Bijvoorbeeld de toestand van de accu's. En op basis daarvan kan je hem iets aan te doen. En vooral als je hem intelligenter wil maken, dan zou je bijvoorbeeld een pak erbij kunnen maken dat hij zichzelf op kan laden. En dat vind ik dan zelf ook een leuk spelletje. Ja, ja, ja. Dat heb ik ooit voor deze gedaan. Dit is mijn mechanische aapje, de slingeraar. En die had zijn hok aan één kant van de kabel en zijn voederbak aan de andere kant van de kabel. De kabel ertussenin, dat was de wereld, waar hij zich niet lekker in voelde. Dus hij zat het liefst in zijn hok. Dat was het spel bij deze robot. Eigenlijk was hij wat, ben ik het. Toen ik net in Arnhem verhuisde, zat ik erg alleen en ik kwam uit Leiden en ik had een grote vriendenkring, kennissen en ik deed van alles, zat overal in en uit. En in Arnhem was ik onbekend en alleen. En toen is deze robot ontstaan, van dat eindeloze gefrik alleen thuis. En maar je moet af en toe wel naar buiten, om de buitenwereld te betreden. Dus daar is deze robot een voorstelling van. En hij was naar buiten te lokken door hem vriendelijk te roepen. En dan kon hij zijn hok uit, maar als je hem dan weer hard schreeuwde, dan ging hij snel terug in zijn hok. Dat wil je laten zien. Ik zie het. Ik praat over een aap daar of zo? Dit is mijn mechanische aap. Ja, een slinger. Oh, sorry. Ja. Ik heb hem ooit bij de Ford Club ook gehad, op de HCC-dagen, toen nog, zo oud is hij al. Ik vraag me, die sensor daar heb je in de kwadraat C-bus zet op. Ja. Hoeveel code heb je daarvoor nodig in Ford? Hoeveel code heb je daarover in Ford? 200-300 bytes. Okay. Veel meer heb je niet nodig. En dat komt vooral omdat de... Ik had het straks over het Egel-project, daar zit het al in. En ik heb zowel een bitbank variant als een hardware variant die de ingebouwde hardware van de fabrikant ondersteunt. En beide functioneren uitstekend. Het voordeel vooral van de hardware variant van de fabrikant is dat je ook makkelijk als sleef kan laten werken. Dat is bitbank een stuk lastiger. Goed. We kunnen nog een hoofdstukje verder. Wat doe je met zo'n ding? Nou, eigenlijk vooral experimenten. Stel dat je zo'n ding bouwt, dan kun je experimenteren met software implementaties.
Wat de bewegingen betreft zit er nu nog vooral absolute beweging op, maar bijvoorbeeld voor de horizontale verplaatsing heb ik al een relatieve beweging gekozen. Want dat heeft als voordeel dat je begint met, over het algemeen zo met de beweging, maar als je goed naar het insect kijkt, dan lijkt het zo scherp. Dat geeft ze beter evenwicht. Dus wat ik gedaan heb voor de variant die in deze code zit, dat ik die nulstand van elk motor relatief heb gemaakt. Zodat die, je kan experimenteren met de basisstand van de pootjes. Verder het optillen en neerzetten, dat is voorlopig nog absoluut, maar is ook interessant om dat relatief te maken. Als je het relatief maakt, wat je dan zou kunnen doen, is zeggen van, ga op een bepaalde manier staan. En gaan vanuit daar bewegen. Dus dan zeg je gewoon vanuit die stand waar je nu zit, til je een pootje op en een ander pootje en dan gaat die lopen. Dat heeft als voordeel dat je dan eigenlijk maar één loopbeweging hoeft te maken en als je hem laag wil laten lopen, laat je hem laag op zijn pootje staan. En als je hem hoog wil laten lopen, laat je hem hoog op zijn pootje staan en alles ertussenin. Dus dat soort experimenten zijn wel leuk om te doen. Verder kan je werken met terugkoppeling, maar dan heb je sensoren nodig. Allerlei bewegingspatronen. Ik zal straks laten zien dat ik al flink wat experimenten heb gedaan. Hij kan onder andere lopen als een krab en rondjes draaien en noem maar op. Dat komt vanzelf tevoorschijn. Nou, waar mijn interesse vooral naar uitgaat is naar gedrag. Kwam bij deze robot al erg terug. Waar ik mijn eigen angst om de buitenwereld in had afgelegd. Met deze robots heb ik ooit een kudde schapen nagedaan. Ik had een stuk of 10 robotjes die met elkaar scharrelden en met elkaar communiceerden. Via hier bij deze met infrarood. En als een robot zoek raakte van de groep, kon je door heel goed zien raken die paniek. Je zag heel goed het gedrag van schapen erin terug. Dus dat is mijn variant van de kudde schapen ooit geweest. Nou, een ander ding is sensoren en de software integratie. Want dat is ook echt een heel interessant medium waar je ontzettend veel kanten mee op kan. Je ziet het al zo meteen ook bij deze robot met de voelstrikjes. Die voelstrikken maken hem een stuk dierlijker. Sowieso al wat uiterlijk betreft, maar ook wat bewegingen. Wanneer komt robot met vier pootjes voor de schaapredder? Oh, je kan hier zo twee poten vanaf halen, dat loopt ook prima hoor. Het grappige is dat toevallig deze robot is ook in de vierpoots variant te koop. Bij de Chinezen. Met exact dezelfde onderdeeltjes. Alleen natuurlijk een iets ander vreemdje. Een ander ding is interessant is het bewegen op niet vlakke ondergrond. Ook dan moet hij wat intelligenter worden. Dan is het drukmeten op de pootjes weer erg van belang. Want dan, nu zet ik hem gewoon naar een bepaalde stand terug en dan ga ik er maar vanuit dat hij de grond raakt. Ja. Maar als daar een kuil is, dan zou hij eigenlijk iets dieper door moeten zakken. En dan zijn sensoren dus weer van belang. Dan kan je wat meer doen. En je kunt niet verend maken met een bepaald algoritme? Dat heb ik gedaan door die rubberen pootjes erop te zetten, die rubberen uiteinden. Dat scheelt al alles. Dat maakt al dat er enigszins vering is, dus dan hoeven ze niet meer zo precies gelijk te staan. Dus zo simpel als wat, gewoon rubberen pootjes van die je bij de ijzerhandel kan kopen. Dat zijn zijn schoenen. Nou, hier staat nog één keer een plaatje met de loopbeweging van een mier. De driehoekjes, de blauwe driehoekjes. Wat is het speciaal? Een mier loopt dat? De meeste insecten lopen in driehoekjes. Omdat dat de meest stabiele vorm is van zet zo de pootjes om en om, even kijken om hem goed neerzetten. Zo. En deze kan vooruit en dan kan die vooruit en hij is altijd stabiel. Ja. We kunnen nog een bladzijde verder. Kijk, we zijn hier aan toe. Tik maar eens ready in. Kijk of er wat gebeurt. Dan moet je het terminalscherm hebben. Ja, moet je even van scherm wisselen, de terminal toe. Ja, die. Als het goed is, is er nog communicatie. Doe eens enter, dan kan je zien of je verbinding hebt. Ja. Dan kan je nu ready in tikken. Wil je even uitleggen wat wij nou zien? Dit is een terminalschermpje die via de Bluetooth verbinding maakt met de Hexapod. Hier zie je de Ford-commando's die erin zitten.
Even wachten hoor. Moet ik een hoofd letters? Nee, maakt helemaal niet uit. Hoofd of klein. Tot leven. Moet doe maar even. Je bent dood natuurlijk? Nee, ik kan gewoon rest. Rest 1. Ja, middelaar. Ja, middelaar. Up 1. Ik heb verschillende varianten om op te staan en dan rusten. Dat trillen wat je ziet, dat is gewoon een defect motortje. Er zit een slechte potmeter in. Je krijgt tegenstrijdige signaaltjes terug. Dus dat motortje blijft correctiesignalen sturen. Dat is wel heel slecht voor het stroomverbruik. Dus ik moet hem binnenkort al gaan vervangen, maar ik heb al dus jaar. Dus dat komt er wel een keer van. Even kijken, we kunnen een stukje laten lopen. Doe maar 2 walk. 2, spatie. Ja. Je ziet hier al het aparte loopje. Omdat het evenwicht zo slecht is, verplaats ik maar 1 pootje tegelijkertijd, behalve de middelste pootjes. Want namelijk zodra alle pootjes weer in een goede stand staan, kan je die middelste pootjes gewoon tegelijkertijd verzetten. En dat is eigenlijk de manier zoals een 1000 pootjes doet. Ja. Dus je verplaatst eerst een paar pootjes zodat die weer goed in evenwicht staan. En dan gaat er een golfje doorheen om alle andere pootjes ook iets naar voren te zetten. Dus dit is een uitgeklede variant van een 1000 pootlopen. Achteruit kan die ook. 2 backward. In Ford geef je het commando altijd, of het aantal stapjes wat je wil doen, of de data geef je vooraf op. Ford is reverse polish, zoals ze dat noemen. Ja. Om een afdraaien kan die ook. Doe maar 3 L-turn. En L-turn staat voor draai naar links. Je ziet, dat ziet er lekker dierlijk uit. Ook, dat heeft vooral te maken met die piri-plop routine. Dat maakt dat die motortjes zo mooi soepel bewegen. En anders zou het er heel schokkerig uitzien. Dat is echt niet om aan te zien. En bovendien is dat ook weer slecht voor het mechaniek. Naar rechts draaien kan ook, doe maar 6 R-turn. Je ziet dat hij nog steeds iets door zijn pootjes zakt. Dat heeft ook allemaal te maken met het niet perfecte evenwicht van het ding. We kunnen even kijken op welke snelheid die ingesteld staat. Dat is punt speed. Zonder spatie? Punt is voor de afdrukbewerking, ja, zonder spatie. Okay. Gewoon naar elkaar. De snelheid staat nu ingesteld op 20. We kunnen hem even wat sneller zetten. Dus dan de snelheid op 10. Is dat snel? En de, speed. Ja, de snelheid stelt in dit geval voor de vertragingstijd. Tussen ieder stapje van de piri-plop vertragingsroutine. Dus hoe kleiner dat getal, hoe sneller die beweegt. Speed is dit? Nee, team speed. Dan beweegt die al even sneller. En dan doen we 3 walk. Dan loopt hij nog niet van de tafel af. Dus dan gaat het alweer wat sneller. En als we hem nog wat sneller willen laten bewegen, doen we dat. Ik heb die piri-plop routine, wat die doet is dus elke keer een gelijkmatig stapje. Maar op een gegeven moment wilde ik hem wat agressiever laten bewegen. Dan moet hij niet meer per stapje gaan dragen, maar dan doe ik het per regel. En dat heb ik dan opgelost door een negatief getal de snelheid meegegeven. Doe maar min 40 speed. En even aan. Oh ja. En dan, hij kan nog steeds wel 5 vooruit, maar 5 voor. Hij is een beetje zenuwachtig. Ja, dat is dat kapotte pootje. Dat kapotte motortje. Hij staat klaar. Kijk. Parkus is een pootje. Ja, dan wordt hij een stuk driftiger van. En als je hem nou weer laat draaien, doe eens 3 L-turn. Je ziet dat er gaat ook allemaal veel agressiever aan toe.
Maar echt een beest. Ja. Ja. We kunnen nou heel even het krantenloopje doen. Zet op de snelheid een beetje langzamer, want dan kan je wat mooier zien. Dus gaan we terug naar 20 speed. En dan 3 elke kant. Ja. Dan kan die ook de andere kant op. Maar jullie mag wel, mij mag je wel doen, doe maar 3 R-kant. Maar wat ik nog even wilde laten zien was het extreem trage bewegen zo meteen. Dat kan hij natuurlijk ook. En dan kan je ook heel mooi de bewegingen zien. Doe het, tik eens in 100 speed. En dan laten we hem eerst even naar links draaien, 3 L-turn. Dan staat hij weer een beetje naar jou toe. Moet je goed kijken naar hoe de bewegingen gaan. Je kan heel mooi zien hoe, hoe de hele robot beweegt. Als je dat, en dat kan allemaal dankzij die feeling-up routine. Want gewoon door die routine, door daar langzamer doorheen te laten lopen, kan je echt heel perfect zien wat hij doet. De sleepte motors. Ja. Ja, ook dat. Waarom doet u dat niet langzaam? Dat heb ik expres gedaan. Omdat deze robot heeft een beetje last van zijn evenwicht. En dan heb ik gedacht van na het opstarten doe ik even een rateltje. Dan rammelt hij alles wel op zijn plek, dan staat hij weer goed in balans. En dat laat hij na sommige bewegingen ook doen om ervoor te zorgen dat hij mooi in balans blijft. Ja, maar moet dus altijd op snelheid gebeuren. Dan gaat het beter. Ja, dan komt de balans beter terug. Laten we nou maar 5 stapjes vooruit lopen of zo, 5 walk. Dan kun je dat weer heel mooi zien hoe de loop in elkaar zit. Eerst een achterpootje. Dan een tweede achterpootje. De middelste 2. En dan de voorste. Doordat die middelste 2 verzet zijn, staat hij alweer goed in balans. En kan hij gemakkelijk die voorste 2 verzetten. En dan, hop. En ook hier zou je nog talloze varianten van kunnen verzinnen en nog preciezer en nog mooier. Maar wat mij betreft is dat toekomstmuziek en dat is het leuke aan experimenteren met dit soort mechaniekjes. Dat je echt heel veel kant op kan en je kan het ook allemaal zelf doen. Je hebt niet het geld nodig van die Amerikaanse bedrijven die prachtige mechanieken maken, maar je kan het met je eigen spulletjes thuis doen. Je ziet ook de hele robot zie je meebewegen. Want het frame blijkt toch behoorlijk flexibel te zijn. En dat zie je niet als hij snel beweegt, dan mis je dat soort details. Je kunt hier ook bestprogramma's van maken. Het is een interactieve taal, dus dat doen we nu eigenlijk. Ja, maar je kunt het niet zelf laten draaien. Tuurlijk, ja, dat gaan we zo meteen ook doen. Okay. Dus de volgende stap. We gaan eerst nog even hij is klaar. Tik eens even Ant in, dat is jouw mierenloopje. Zonder data, ik heb hem geïmplementeerd. Zo? Ja. Ja, en dan Enter. Je ziet dat hij even die ratelt. Dan gaat hij lopen. Je ziet op het scherm wat hij doet. Een slingerend loopje. Een mier loopt nooit perfect rechtdoor, maar die loopt een beetje zoeken. Er zit een random generator in en die regelt dat. En als hij wat tegenkomt, moet hij even een beetje lastig maken voor hem. En die van de tafel af laten lopen. Kom. Sorry voor het geluid. Ja, dat zijn we nou kwijt. Ja. Nou, het gaat alweer goed. Komt hij weer terug? Dat denk ik wel. Zeg eens wat. Ja, hij loopt weer vooruit. We kunnen nog 1 keer laten schrikken voor hij van de tafel afloopt. Alleen door spelen met de snelheid. En met een heel simpel druksensortje
krijg je een redelijk levend ding. Deze snelheid heb ik eigenlijk pas van de week ingebracht. Omdat weer een ideetje van Gerard. Die zei van, doe dat er eens bij. Dat, ja, eigenlijk leuk. Doen we gewoon. Stop hem maar enter indrukken. Dan stopt hij vroeg of laat. Vroeg of laat. Hopelijk doet hij dat voordat hij van de tafel afdondert. Ja. Pof. Nou, hier zie je dus weer min 1 wil zeggen een bochtje naar links. Min 3 is 3 stappen naar links. Een puntje is een stap rechtdoor. Herken je dat slingerende loopje? Hier gaat hij naar rechts. Dus hij loopt een beetje zoekend rond. En dat was het idee achter het mierenloopje. En dan vraagt hij een plopcultuur voor je precies heeft waarmee die beweging soepel maakt. Is die ergens omschreven? Ja. Waar? Onder andere in een elektuur. Dus als je bij elektuur kijkt en zoekt naar Servo Magic, dan vind je daar een uitleg. Die heeft een paar jaar geleden ingestaan. Maar ook op de website van de Fortgebruikersgroep vind je hem. Ik zorg er wel voor dat het, als het document geüpdate wordt, dat er een linkje bij komt te staan naar die pop-routine. Ja. Mag je nog wat anders doen, Gerard? Doe eens voor de verandering low. Low intikken. L-O? L-O-W, low. Laag, dat is het Engels. Ja. Kijk, zo staat die laag. En tik nou het high in. Hoog op de pootjes. Dus hiermee kan die ook lopen. Je kan, deze stand zou handig zijn voor gras bijvoorbeeld. Dan loop je echt. Ja. En die lage beweging kan handig zijn om ergens om door te kruipen. Gras of maar, water. Wat zeg je? Water. Laat je ja, water plassen. Ja, of alsof die, als die loopt, zo loopt, is het net alsof het een beetje vies is wat er waar die op loopt. Ja, dat zijn zo loopt hij zelf. Je gaat zelf ook een beetje zo lopen. goed. Maar als je dit achter elkaar zet, dan komen we op dat badge-achtige karakter. Doe eens low en high, met een spatie ertussen. En dan nog een spatie en many. Many. M-A-N-Y. Kijk, dit zijn opdrukoefeningen. Training voor een robot. Ja. Maar het leuke is hier, want ik heb de vorige keer was ik hem vergeten mee te nemen, deze routine. Stop hem missen en gewoon enter indrukken, dan stopt hij ermee. En nou verander je de snelheid naar min 40 speed. Ja. En dan nog een keer hetzelfde zinnetje. Het ziet er heel anders uit en het wordt een beetje gênant. Ik wil ook die andere bedenkingen heeft. Maar je kan hier dus aan zien dat hij te weinig tijd krijgt om voldoende hoog te gaan. Ja, door de snelheid kan hij tempo niet aan en krijg je een heel eigenlijk een beetje vreemd gedrag. Okay. Maar wat ik me eigenlijk afzet vragen, zou dat nou betekenen dat als je vanuit je stand hoog gaat, dat hij eigenlijk niet meer laag kan komen? Of is hij door zijn gewicht, op het moment dat je hem laag opgeeft, zo snel naar beneden toe? Dat hij niet meer zo snel omhoog kan komen. De motortjes kunnen gewoon het tempo niet bijbenen. Dat is het vooral. En hij is te zwaar, dus hij zakt gewoon op een gegeven moment naar de tafel toe. Ja. Want anders zou hij namelijk hoog moeten blijven en niet verder kunnen zakken. Maar we kunnen even een ander tempo proberen. Doe eens 5 speed. Oké, MS tussen zit. Zo, MS. Ja. Ja. En dan nog een keer hetzelfde. Dan zitten we met de snelheid ertussenin. Dan kan je een beetje wat beter zien. Maar als je dus verschrikkelijk sterke servomotor hebt, dan gaat dat gewoon met geweld hier zie je al beter. Ja. Hij heeft meer tijd om naar boven te komen. Ja. Weet je, op een gegeven moment volgen de motortjes het gewoon niet meer. Op een gegeven moment, en dat is het leuke van, als je het snelheidsbereik groot houdt van de aansturing, dan kan je dit soort spelletjes ermee doen. Ja. Hij loopt naar beeld. Ja, ik hou het niet zo lang vol hoor. nou is rest 2. Dan gaat hij rusten. Stop. Doe eens rest 4 voor de aardigheid. Dan zie je dat hij allerlei standen aan kan nemen om te rusten. daar zie je die basisbewegingen terug die ik in het begin liet zien. Hij kan nog één ander dingetje, die lukt hier misschien wel, die lukte met de vorige tafel niet, die was niet glad genoeg, deze is misschien wel glad genoeg. Doe eens eerst up 2, dan staat hij weer leuk op. En nou sleep.
Dan hoop ik dat hij op deze tafel dat hij glad genoeg is. Ja. Dat slaapt als een kat. Ja. Als een kat heel erg gemakkelijk foutjes pootjes onder zit. Ja. En wake up, daar dan staat hij op. Eén woord? Ja. Nou, als er nog vragen zijn, wat mij betreft was dit hem. Misschien kunnen we zo meteen de biped nog even wat laten doen als we goed verbinding krijgen als extraatje. Maar zijn er nog vragen? Gaat een van jullie ooit zoiets bouwen? Ja? Zeker niet. Hoeft ook niet hoor. Iedereen is dezelfde gekte te hebben. Ik heb nog wel een vraag. Kan je die in plaats van triplex ook carbon gebruiken? Tuurlijk, van anderhalve millimeter. Dan word je alleen maar sterker. Maar kan je dat ook laten lezen? Past wel. Je kan bijna alles laten lezen. Niet alles, maar wel bijna alles. En als je het niet gelezen kan worden, kan je het wel laten waterfijn. Dat is alleen weer wat duurder. Snij je het water dwars door staalplaten van de meter. Ja, daarom. Als je de huid meter dik, hè? Gewoon er dwars doorheen. Precies. Ja, bij mij om de hoek zit zo'n bedrijf, die doet dat, ziet er fantastisch uit. Ja, doe eens de H van hallo. Wie bedoelt hem? Of hello. Kijk, daar gaat hij. Dit was een wat hier mee te beginnen. Even rechtsapot hallo laten doen. Kun je een beetje die kant op tafel zetten? Ja. Zijn mensen toch. Wie heeft wat gedaan? Wie stuurt nou eigenlijk? Oké. Jij hebt daar de verbinding. Ja, zet maar op de grond. Help. Ja, dat doet niet. Hij is nerveus. Vreselijk nerveus. Nou, zeg het maar wat hij moet doen. Nou staat hij in de autonome stand. Je geeft hem steeds andere commando's blijkbaar. Ja, zeg maar. Gaat goed. Zeg maar wat ik kan doen. Met vraagteken krijg je alle commando's. Dan kan je zien wat je kan doen. Je kan hem in ieder geval naar links en naar rechts laten draaien. Met L en R. En met F vooruit laten lopen. Met de B achteruit. Kijk. Doe maar een paar keer. Dan kan je zien dat hij langzaam ronddraait. Dat was de R. Ja. Hij heeft weinig vrijheid wat beweging betreft, maar je kan hem wel echt laten draaien. Ja, ook 2R werkt? Ja. Ja. 2R? Ja, hier niet in hoor, want je zit hier een simpele commando interpreter. Maar normaal zou je het op kunnen geven. Okay. Dit is een 1 letter commando interpreter. Okay. Toen maar één dat. Ja. Je ziet, het zijn maar 4 motortjes, maar je kan er al een hoop mee doen. Je kan even een hoekje maken, toch? Ja, hij kan twisten en hij kan weet ik veel. Kijk. Dit is dan dance, is dit? Ja. Probeer ze gewoon maar uit, je ziet vanzelf wat hij doet. Ja, ik heb hem eerder gezien. Maar de... Ik zit daar in de tijd. Dat is de van de... Als je een paar keer achter elkaar het commando neemt, loop je een stuk kunnen opnemen en ik gezien heb van hem. Ook in deze variant zit dan jullie klopmeting. Ik heb de meest eenvoudige versie straks in codezak, daar zit dat nog niet in. Je kan het erbij laden. Welke commando was dat? Dit was de start van hem de vrijheid geeft. Dus hij stond dan heel even in de autonome stand. En dan is hij blij dat hij vrijheid heeft, dan hupt hij even en dan gaat hij vooruit lopen. Tot hij vastloopt. En dan als hij vastloopt in een hoek, dan gaat hij ook leuke bewegingjes maken. En als het hem lukt om daaruit te ontsnappen, want hij heeft dan, gaat hij, als hij echt helemaal vastloopt, gaat hij een scanfunctie doen. Gaat hij de omgeving scannen net zolang tot hij een vrije opening vindt. En dan laat hij ook weer even dat vrolijke hupje zien, dat de vrijheid is weer terug. Ja. Ja, leuk. Het wordt binnenkort dans op Mars, begrijp ik. Ja, reken maar. Dans op Mars. Kijk, wist wisten. Kijk eens, ja, ja. Even een interruptie. Is er iemand hier met een Volvo die op de invalide plek staat? Geen invalide hier? Geen
Geen Volvo. Ik heb altijd de computers. Nou, toch leuk dat ik nog even heb genoemd. Bluetooth is heel leuk, maar soms ook lastig. Soms zit het een beetje dwars. Ja, maar goed, deze robot staat volledig op de website beschreven. Ik ga zelf die Hexapod ga ik er ook aan toevoegen aan die Eagle website. Ik heb alle code bijna alle documentatie, dus het is vrij gemakkelijk om daar ook een hoofdstuk van te maken. We zijn weer vrij. Bedankt. Yeah.